Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Nou al, ja, want het seizoen begint pas sneun, maar we zeggen dit programma waarom en vooruit. Bijgelijks Jitse Gronsma, hij verstoor in 2007 wie een van de markante skippers, eerst bij de IFKS en later bij de SKS. Doet Jitse ziek waar, hier hij Dirk-Jan Reijnga al vregen om hem op te volgen. Oh, nee, echt een jonge Jitse. Daar Willy. Ja, die touwen toch. Wat mij opvoel, als ik het zo met Romsjug, is dat hij best wel heel fanatiek is eigenlijk. Ja, die is super fanatiek. Wat zelf ik zei, zodra er een wedstrijdje bij kwam, dan weet ik alleen nog dat wedstrijdje en weet zo snel mogelijk en als eerste bij de finish weer te komen. Zeg maar. Ja, reed! Rekzakje in één keer, hè? Right zo nog. Gewoon bij het neef maar, hebben we even eerst gehoord of zo? Nou, dat moet erop. Vast. Ja, zak je op. Achterop! Kom maar! Dan mag ik graag winnen, hè? Oh, ja, iedereen moet dacht ik. Daarom doe je om een speeltje maar. No? Dit is gebaseerd op een start en zo hut mogelijk om 3 boekjes in de giezelen. En dan krijg je de afrekening bij de finish. Jitse bij ons koft Daar ziek komt en bal vreeg te het trekken, Dirk-Jan jongen. in de En dan maandtijd krijg je van het hele spel 2007 heel om in te dicht bij me vallen op komen. het nederwijze zoer. Nou, ik zei van, ik bel je die morgen even waarom, want ik ook even naar Gius liepen. En dat heb ik niet in. En zij is het bal zit ook niet. Ja, maar je hebt net met de jaren stilte op dat jouw scootje te Nee. Die wordt de bedoeling, maar ze vieren het gewoon kan. Ik zoek mij als bemanningslid. En hij doet dan En nou had de jouwer hem, ja. Maar, De jouwer ja, had hem. dat we daar Die aan het leidt beginnen voor komen. Grauw, die leidt Boppe Grauw. En Dirk-Jan Reijnga, een fantastische, fenomenale start. Hij leidt het leegste, maar zielde heel tactisch naar de Volta. Goed correct voor het grootste scootje, jongens. En wat baat erachter, jongens? Wat baat erachter? Daar zien we dat de hele man. Jitse meent die draait direct bij de oren, maar hoe stjurboord was net helemaal in Dit een binnen verdeling te beelden van komen. vrienden hier. Hij hier Dirk-Jan, mooi start, hoe je maar hij op zag de het nou langbaan al. Wion. Zuidwesthoeken komt er dichterbij. Die oude leidt er voortbij. En heel dal achterom. Douwe Visser van Snits. Wat had hij een verschrikkelijk minnenstart. Vlinde hier, tweede daar in het klassement. En in het kampioenschap en Jerk nog winnaar. En ook heel wat waardeloos starten. Achterom, Snits. wij hebben altijd zijn van, we meter, proberen hier lang minimaal waar. iets Maar ja, voorgaande draaien laat ze maar resultaten, bestaan aansluiting te vinden. evenaren, Beide Jouwer en werden Grauw bekend te die bij verbeteren. elkaar in duel binnen. zien we volgend jaar Achtervolgen winnen dan, troch het Jerf in. Met er alle gebeurt straks, ja. Ja, en er binnen nog wel wat concurrenten op de loer. Ja, de kerst staan een stuk of 6 scooters opnemen die gewoon mij door het kampioenschap. Dat, ja, je kan voor hetzelfde eerste worden, maar voor hetzelfde weer zijn ze samen. Dat is echt helemaal niet gezegd. In jochtje 44 begon de scootjesselarij in Grauw West achter de Jouwer losdraaien. Ja, het is bij de wal. Hij kan net profiteren, Douwe Visser. Van de het allereerste balvoordeel. Hij leidt ben ik erachter. weer de Het prachtigste is beelden Dirk-Jan maken. Reijnga die die een lange haal docht. En die een geweldige voorsprong neemt. Nou al, de Jouwer. 4 op het eerste plak. Dan Grauw is eruit. Maar daar komt het Jereveen een oerbakboord aan. En Douwe Visser maakt uit te draaien. Direct verder omdraaien. En dus leidt er net weer tweede. Maar leidt er derde? Nee. Pieter Brouwer. Die doet het net op een ervaring aankomen te letten. Die giet ik door de wien. En dat betekent dat der Pieter Meter van Bolten, die de lemmer te pakken heeft, dat die er nog dichterbij komt. Nee, de derde plak. Het is direct al spanning om 2, 3 of 4 of 5. Maar op het eerste, met een enorme voorsprong, van der het jousterscootje met Dirk-Jan Reijnga. Ja, maar de Grausters, die lieken krijgt heel dik in de problemen te komen met Jereveen. Maar die Douwe Visser van Grauw, dat niet toch heel goed. Die komt ver dicht bij de Jouwer uit. Hij leidt nou boven het jouwste scootje. Dus virtueel zou hij nog wel eens op het eerste plak lezen kennen.
Grauw, het is de aanval van Jereveen uitklein. Jereveen, die moet oppassen, want er komt de lemmer en Bals het komen er dicht bij in de buurt. Dat zou er een heel dichtbij komen kennen krijgt. Dat wie Gerhard Pietersma van Jeddewaard, maar ook heden die stakker. Die moest een stuurboordslagbaitje achter wel 3 of 4 skippen longens. Dus die zak het heel naar de achteren. Uit de achterijn komt naar voren. Douwe Visser van Snits. En die heeft de hele man al te pakken. Jitse Mink zou prachtig starten. Bloed helemaal nergens. Zag het heel daarbij in het eerste begin. Het dik reeft. En ik schat dat dadelijk der herder is mijn redder wel even door de knuttels ingegeerd. Want die touwtjes heel losgaan, want dit is helemaal niks. Hij zag het totaal niet achteren. Daar in de midden. Dit weer wij voor jullie gewoon een bijzonder portret van een hele speciale scootje-fan. Maar voorin, de street. Nog altijd correct op de eerste plak, het juiste scootje. Maar Grauw er voort bij. En het Jereveen, 3 erachteraan. En we hebben de 3 debutanten. Dan hebben we door Johannes Meter, door Jeroen Pietersma en Eldert Meter. Ja, van die laatste van Eldert Meter, die zit nog achterin, zag ik die grote letters LM op het scootje van zijn paken. Hij zit zo'n beetje achterin en daar vaart zuggen we de Zwoon van Langbaar. Maar Jeroen Pietersma, die zit ik in het achterruim. Maar de orendebutant, die tweede debutant, die op het lemste scootje Sielemooi en het helm houdt in Hoorn het en der geweldig grutskop is dat hij van Lemmer Sielemooi, dat is Johannes Meter. En die leidt nou, als ik het goed zeg, op zo'n 4e plak. We zitten voor de middenmoot in de peesterieën en de vasten die ben al in het 10e. De Jouwer toch met een mooie reale voorsprong die tonnen komen. Grauw op een tweede plak het Jereveen treden. Balzet zit er dan achter voor de Lemmer. Dan is daar